Lange Kwartzo. Mensen, vorige week in mijn oor of... Wordt er bij me aangebeld. Staat de buurman voor de deur. Ik denk, wat is dit? Woon ik net in mijn nieuwe hut in de Klingelberg? Staat hij voor de deur. Ik zeg, buurman, wat kun je doen? Ja, Kwartzo zitten. Die hut is al klaar, die van mij nog niet. Kunt ze me adviseren? Ik moet iets doen in de sloopkamer. Ik zeg, dat is absoluut geen probleem. De riets naar de kluswinkel, de hoostig 13 emmer steks en de bus klaar. Een week later, weer in mijn oor of... Wordt er bij me aangebeld. Buurman voor de deur, roeie kop over de zeik. Ik zeg, buurman, wat is er los? Ja, Kwartzo zitten. Even over dat advies van dich. Ik heb 13 emmer steks gehaald. Ja, ik zeg, en dan? Maar ik had 6 emmer steks over zitten. Ik zeg, dit klopt. Ik ook. Lange Kwartzo.